Hoeveel ongelukken binnen er zonder monument? Zonder kruis of kerske? Een zak in wat voor de een onbeduidend plak is, voor de oor van grutte betjutting wijzen. Want de ene titelroos is de oren net. Ik weet, er was een Duitser die kwam hier langs en die zei, dat kan man zeggen, ja, dat is een grote zeeman geweest die heel gestorben is. En wij vonden dat op, moesten we eigenlijk wel een beetje geniezen, maar ja, het is zo bijzonder dat mensen erop reageren op dat wat op dit graf staat. Hoe vaak bist u hier aange? Nou ja, iets wat vaker. En de kerkentjens is hier om de weken, of in de hervormde of in de Gereformeerde En als ik hier dan heen ga, ja, dan kom ik langs het graf. Ja. En blijf je dan even staan? Ja, altijd even uit Westjen, even een lietse groet aan Anna. Ja. Ja. Het is vreed. 12 juni 1998. De 41-jarige Anna Hummel stapt in de auto. Te Gerre met Agen runt zij een succesvolle zielskwallen in Jennewaard en is zij de grutske mem van haar twee zwanen Tom en Jurjen. Anne en Agen binnen een begrip in Jennewaard en de wettersport. Bij een soort passie en enthousiasme brengen zij het zielen onder de man. Het juist in waar en wien. Maar op die vreed is Anne net op het wetter te vinden. Zij is onderwijs naar Drenthe om wat god van het bedrijf op te heljen. Maar op de diek tussen Appelskeer en Bijlen gaat het hielendal mis. Door een onverklaarbare oorzaak rekt Anna op de verkeerde helft van de diek en komt ze frontaal in botsing met een vrachtwagen. In de weken na haar versterren plant het Agen bij zijn band de titelrozen die het nou al 19 jaar lang elk jaar op nij te bloei komen. En mist Anne ik? Vanzelfs. Maar wat ik krek zei, het is alweer zo lang lien. En in het begin, dan dacht je van nou, je komt er nooit doorheen en hoe moet het verder. En net één koe Anna missen. In het gezin net, de baan net, op de zielskwallen net, hier in het dorp net, dat één koe Anna missen. En ze van de ene op de andere dag wie ze er net meer. Dus natuurlijk mis je dat. Ja. En hoe zocht dat weer om, op die 20 jaar? De eerste jaren waren ze dreig, zelfs. En in het begin, dan had je geen idee hoe moet het verder. En vooral met de band. Maar aan de andere kant, die beide banden, Tom en Jurjen, dat wie ik een drive om terug te gaan. En het bedrijf thuis en al die jeugd die op zielskwallen werkten, dat wie toch ik het ging terug. Het maakt het net uit, de koers net stoppen. Het moest terug. En dan toch, na een van jaren, ja, hebben we kennelijk toch de veerkracht en alle mensen om die heen die helpen, die weer op het spoor zetten. Hey, stap maar aan boord en pak de boom maar. En dan druk zo de kont omheen.
afspoelen, modder eraf en op het dek leggen. Nou, het is ik mijn aard wel. Ik ben wel positief. Ik ben altijd wel iemand die de boel weer bij elkaar pakt en weer aan de gang gaat. Op een gegeven moment stond ik weer op het scootje, stond ik weer met de meisjes, een mooi verhaal. En mocht ik weer in het scootjemuseum een verhaal houden. En dan jongens kwam ik thuis, dacht ik, je lijkt wel die clown met zijn stille verdriet. Ja. Want op dat moment, die ik het echt, speel ik net de clown. Weken weer. En dan jongens, dan komt dat stille verdriet dan toch weer. Maar ja, het positieve en het toch wel weer naar de toekomst willen, dat scoort hij er toch. In het begin net, dat komt pas later. En wat had het versterren van Anna Dien bij de baan? Tussen die en de band? Ja, wel een heel soort. Want ik weer, nou ik zal net zeggen een losbal, maar ik weer overal en nergens en altijd onderwijs. En dan kwam het er echt op aan, aangemet te wezen. En de band, vooral Tom, die was heel erg bezorgd. Zo van, als ik voortgang, doe je de gordel om. En of in de winter, voorzichtig, het wordt ook glad. Ik zei, nee, het wordt niet glad. Jawel, ik heb Piet Paulus maar gehoord. Wel kans op gladheid. Dus dat de band zo'n zwaargen ha, wat jou voortgaan, want ja, komt aangewol weer om. Dus dat is een oerdreun bezorgdheid. En nou, ik ben maar bij de band, bij een kinderpsycholoog geweest om dit soort problemen te bespreken. En dat weer voor hun een opluchting, dat hun probleem onderkend worden. En wie is nou een goede huid in die tijd? Nee, dat kan ik van mezelf net zeggen. Want natuurlijk doe je je best wel, maar wanneer doe je het goed? Dat is moeilijk. Maar ik hier wel een leuke en goede baan met de band. En dat is wel op sportief gebied. We gaan maar zijn trein te zeilen. En later maar Jurjen, die ging een crossmotor. En met Tom kook wel mooie creatieve dingen doen. En ja, we hebben wel een heel soort om elkaar hand. Maar zijn trein. Ja, die kende beneden om. 2 jaar na het versterren van Anna krijgt Age een relatie met Nienke, die het zelf met haar dochter van 3 uit de skiering komt. Together met de band maakt ze een nieuwe start. En als je dan letters zeggen, wat Nienke in ons leven komt. En dat is na 2 jaar dat dan het gezin ik echt helemaal weer op een regel komt. Dat er zorg is en dat er leefde is. En een van de band, ik denk dat Jurjen dit weer, dat zei van, moet jij nou onze moeder worden? En toen had Nienke zijn, ik kan je moeder niet worden, dat ben ik ook niet. Maar ik wil wel lief voor je zijn en ik wil wel heel goed voor je zorgen. En die kon lekker eten sieren. En die ging met die band om naar je kleren. En daarin had ze Nienke ik geweldig waardeerd. En Nienke en Anna die kenden elkaar van vroeger. En dat is ik, ja, dat is wat wurg. Ja, bijzonder en dat is ik heel wat wurg. Want dan die koe zich ik inleven in ja, de situatie. Het versterren van Anna had een griezelijke impact op die jongens. In hoeverre vies het nou waarom? In wat ze hier daar binnen? Nou, ten eerste zijn ze wel heel verschillend, allebei. Jurjen is een ondernemer met zijn Lietse bedrijf en met zijn buitensportbedrijf. En Tom, die reizigt het lauwst de hele wereld door. En die is heel creatief. Maar ze hebben allebei wel dat relativeringsvermogen. We kennen wel een heel soort wollen en we kennen wel een heel soort dwaan. Maar daar moesten we wel om denken. Toen liep het maar 1 keer. En dan moest nou wel wat van die leven meidje. En nou wacht je tot later. En ik denk dat ik de les van Anna is. Wacht je tot later, dat ken soms niet meer. En ik ben met Anna op reis geweest, vroeger door Afrika. We hadden prachtig mooie dingen in hand. En daar hebben we nooit spijt van gehad. Want dat bloed levenslang bij die.
Je krijgt nooit spijt van wat je gedaan hebt. Je krijgt spijt van alles wat je niet gedaan hebt. Ja. Ga jou naar aanleiding van deze uitsturing vragen of verlet van een peteer? Zoek dan op www.omroepfriesland.nl/teken van Libben.